Ja, we zijn hier bij de Smit. Nou ja, ik vertel eerst even wat over het gebouw. Dit gebouw hebben wij als eerste gebouwd. Alles hier gepend gehad. En het riet is zelfs met, dat zijn de omboerderijen, misschien kunnen zien, maar dat zal steeds minder zijn. Met wilgeteentjes. Kijk uit, hè. Dus hier is een ijzerdraadje, of niks. Maar je moet het huis wel zien. We zitten hier helemaal, hier hebben een heel prehistorisch gedag. Nou, hoe bouw je zo'n hut? Je zorgt dat je een stel eikoppen hebt. Daar leg je een nok in, die maakt de wand, die ga je vlechten. Dus daar, dan prop je de leem tussen en dan wordt het een beetje strak geleed. Dus hij droogt op, we hebben dit niet meer mooi gemaakt, want vonden we het zo echt wel mooi. Nou, zo'n hutje bouw je in 2-3 weken. Fijn, ja. Wie werkt aan de smid? Het leuke bij opgraving is dat we, als we een opgraving vinden, dan vinden we vaak een huis. En buiten heel veel vuurplaatsen en ook wat afdaken altijd. Maar die afdaken concentreert zich dan toch een beetje het werk wat gedaan werd als je hoge vuren nodig had, grote temperaturen nodig had. Dus zware vuur. Een smid, pottenbakker, en ook leerlooi deze middag met vuur en dan een soort stoom om het bad. Dat deden ze niet in het huis. Op een of andere manier. Als je huis afvikt, heb je niks meer. Fikt zo'n dingetje af, ja goed, herbouwen, klaar. Hè? Nou, Wim is nu hier bezig met modern ijzer. Ja, dat is dit. Nou, als je aan ijzer denkt, dan moet je, kijk, moet je dus niet hier aan denken. Dit is modern ijzer. 100% ijzer, zwaar ijzer uit de hoogovens, weet ik veel. Daar moet je niet aan denken als je aan de ijzertijd denkt. Hè? Gietijzer kennen we ook niet. Het is gewoon het ijzer wat halen we uit de grond. Dus je kunt jullie brokken ziet liggen. IJzeroer. Die halen we uit de grond. Is dat ook? Dat is ook dit. Ja, dat zijn de grote, maar die zijn nog wat kleinere slagen. Dit is eigenlijk ja, 95% verontreiniging. Natresten, zand, alle andere rommel, slakkenhuis, je weet allemaal. En die ijzeroxide zit erin. En dat halen wij eruit via een rooster. We zeggen we gaan dit roosteren. Dan gaan we klein, dan bouwen we een heel grote hoge oven. Een smeltoven. Dan stapelen we. Dit is het ijzer wat uit dat spul is gekomen. Ja. We zeggen ja, jullie kennen allemaal water wat een beetje bruin kleurt en zo. Er zit wat ijzeroxide in. Maar in deze dikte vinden we de ijzer niet in Brabant. Heel flinterd en laag. Dit komt uit Poepoe. Moet ik even nadenken hoor. Waar hè? Nou, niet uit Brabant. Drenthe in elk geval. Zwolle geloof ik, kan dat? Verder door. Daar liggen die, daar liggen. Dat concentreert zich aan de binnenkant. Daar is het ook niet, zei je. Nee, is ook geen 120 ijzer. Nee, dit haal je eruit. Dat moet nog en dan ze gingen naar de vindplaatsen van die rommel. Daar bewerkten ze ter plaatse. En wat ze meenamen was het ijzer. En de rest lieten ze maar mooi liggen. Want dit kun je niet meer showen. Je hebt geen kar of niks. Hè? En ja, ik heb jullie al een beetje verteld over het landschap. We hebben dekzandruggen. We hebben die dalen tussen. We hebben meanderende riviertjes. We hebben gedeeld in moeras, gedeeltelijk veen en zo. Dus het is een heel ander landschap waar je ook moeilijk doorkomt. Hè? En we hebben nog geen wegen en lantaarnpalen. Dus. Nou, en er zijn een soort kolen. Ja, helaas. Maar wat zou dat moeten zijn? Houtskool, hè? Puur houtskool. Maar dan haal je niet zo hoge temperatuur. In alle waarschijnlijkheid. Daarom is de kwaliteit van je smeedwerk vaak ook een stuk minder. Maar, ja. Kijk, dat een handvat was. Ja, oké. Dit is een handvat, maar dat ben ik wel met je eens. Maar ik ben aan het vertellen. Dus als dit uit, dan komt het tot hier, hè? Maar als je nou niet uitkijkt en je hebt je vuur te heet, dan verbrandt die. En dan brandt het gewoon af en dan kan je opnieuw beginnen. Uithuilen en opnieuw beginnen. Dat is deze. Kijk, nou kan ik nooit meer zo'n krul maken. Want dan heb ik materiaal te weinig, dus het is gewoon verbrand. Omdat het, naar mijn idee, ja, het gaat een beetje te hard, een beetje te snel. Nou zou hier nog wel een houten handvat aan kunnen, dus het is nog niet weggegooid. Maar dan ben je lekker bezig. En dan moet het geslepen worden. Dan kan ik een holk uitsnijden, dus een pollepel maken. Ja. Het wordt een soort van guts. Ja, ja, een lepelmes noemen wij dat. Ja. Ik heb hier een handvatje. Die dan zo. Dan ga ik straks dit inbranden. Ja. Maar ik wil eerst daar een beetje een mooie punt aan hebben. Nou, ik ben bijna klaar. Ja. Dan ga ik hem erin branden. En dan moet die geslepen worden. Ja. Dus dat is een beetje de bedoeling. En er moet nog een verzetje aan, want we willen hem naar beneden hebben staan, hè? Dat hij dus 45 graden, straks nog 45 graden buigen hierheen. En dan heb ik van mijn eigen lepelmes gemaakt. Ja, ja.
ik wil hier een beetje mijn eigen toeleg op hout gaan bewerken. Het mooiste is dan om jezelf je eigen gereedschap te maken natuurlijk. Dus, vandaar. Ja, ik heb wel een opleiding in de metaal. Maar ja, niet veel metaal opleiding. Niet in die vorm, denk ik. Niet in deze vorm, nee, dat klopt. Ja, met je. Ja, ik wel even gehoord. Waar is het dan? Waar ga ik het jou vertellen? Anton. Dirk Anton, dus jij durf ik het wel te vertellen. Ja. IJzer wordt gesmeed in korenblauw en rozenrood. Ik kan aan de kleur zien, oude ambachtsman, van hoe warm het is, weet je wel. Ja, ja. En wij moeten echt temperatuurmetertjes erbij om te kijken hoe is het. Nou, Wim haalt dan onderin een temperatuur van over de 1000 graden, ja. Rond de 1500. Maar je kunt ook met een lagere temperatuur wat. We hebben hier een oventje gemaakt. Die stoken we, een beetje sprokkeluid stoken we hier op een uur lang. En dan wordt de binnenkant de mantel heel warm. We stoppen de deeg in, we doen het deurtje ervoor aflemen. Ja. Dan geeft de mantel de hitte door aan het deeg. Ja. Dit is de voorloper van het bakhuisje. Ja. Later zeggen die boeren, we gaan het toch een mooie overbouw in een bakhuisje. En later krijgen de bakkers. De boeren waren in feite de eerste die oventjes zijn gaan bouwen. Ja, de mensen in de Prins ook al. Die hadden het dan nog bij de smid. Later gaat het gewoon bij een apart bakhuisje.